Niet te veel coaches voor de bank, jongens. Eigenlijk mag je niet opgestuurd. Als we gaan met z'n allen, Henk. En die gaat misschien geen erin.
Dat de beste scheidsrechter in de zaal ook? Echt ongelooflijk. Ja, dat is toch ook wel Echt ongelooflijk. Ja, toen je het ook nog. Hey, jij niet gezien. Je hebt het over vriend, maar ja, je gaat het 2 minuten praten. Hij komt wel. Ja, dat is vies. Oh, dan moet je goed. Nou, dat gaat helemaal zijn naam niet op. Oude wisselscheids. Ja. Toen het is op oude hoor. Nee, dat is geweest. Geen fout. Nee. Dus dan trekken ze nog een recht. Nee. Nee. Zo solide. Aan oude vrienden van de volgende bal, die thuis op de tweede voor de zoeken met 5 Nee, steeds iets. Kunnen ze thuis nog wegtrekken of? Ik hoop het wel, maar het valt niet. Is ADO zo goed hè? Hij doet ook tweede voor. ADO wel. Nee. Alsjeblieft wel. Ja, zeg toch, je mag niet op de stoel zitten. Nou zeg je niks. Dan loop ik altijd op mijn stoel. Oh, ja, iedereen zegt, ja, waar is? Ja, ja, Dan word ik een beetje doodziek. hij maakt dat. Hier word ik echt onpasselijk gebruikt. Nee, met je hebben. Ik geef hem mijn stoel op. Ja, hier. Ja, maar kan mij nog wat schelen. Hij rikt er nog wel hier zitten. Ik moet toch een beetje heen en weer. Daar ging je al. Oh, nou, dat deed ik niet eens. Hij zagen we ondersteboven ook. Ik ben vanuit mijn goed gedekt. Wat zit erin? Ja, hoppa. Ja. Nieuw coach. Ja. Nee, weg bij dat maken.
Ik wisselt je zo. Iemand groter, boys, iemand weg! Oké, kort, alles kort! Kort! Boys. Bewegen, boys. Maar die zijn er ook nog niet. Ik zeg wel dat deze gaat winnen met Riemen, hoor. Nee, dat klopt. Die Kiki-trainers. Kijk, hou hoog. Ja, tuurlijk. Ik weet niet eens hoe laat het is. Er staan 1 met 4, maar die staat van half 3. Denk blijf je horen dan, jongen. Oké, tijd, jongens. Tijd. Even dan, boys. We gaan erop. Oké, kort boys, nu kort. Nee, maar die gaat ook weer goals. Ja, maar ik vind Hele goede vraag. Kom aan. foutloos, Rob. Foutloos. Hey. Lekker niet, Ik vond het wonderbaar. Je hoort me.
Gaat hij niet weg was? Nee, Ja, dat weet ik.
Make a boy, make a mistake.
Ja. Mooi. Ja. Ik doe fijn hoor, dit is nou.
Mag maar meteen laten komen. Kerel maakt er een lekker potje van. Ja, ja. We hebben niet mee bereikt.
Even bovenaan. Ja, ik ook gezien. Ja, lekker man. Nou, bedankt hè.
Oh,
Ja, dankjewel. Ja, maar dat is hij komt gedragen. Ja, Rick, heb je een kop van? Ja, doe me. Jullie volgend jaar fout, dan trek ik hem aan. Oh, maakt niet uit, Tot direct! Maar het is wel even hoor. Ah ja, dat is goed. Maar dat verduidelijkt eigenlijk ook niet aan. Ja, dat is echt heel goed. Als je nou jarig niet kijkt, een mooi Feyenoord mooi. Ja.
Links zit daar, links zit. Jeroen en die keeper, Ja, goed. ja, leuk. Ja, helemaal. Ja, dat is goed.
weet ik nou niet wat tussen 5 ja, zoiets. Waar waren jullie nou? Eén goal minder en het was ja. Like
Kijk je dan alles terug wat de fout deed? Die biertje erbij. Ja, dat is een donderdag.
de kun, één vast in de kun. Bij die paal, ja.
Hij nog vindt het wel. Dat is jouw bedoeling. Spanje, Spanje. Wat ging het? Ja, dat doen we allemaal in tijd, hè? Is je liedje? Mag ik jou bedanken voor deze positieve bijdrage? Ik ben er wel goed bij. Rob, dat is lekker. Ja, een beetje schaam. Nee, zeker de tweede. Nee, ik heb al een bal. Maar het is wel lekker. Nee, dat welke teams definitief hebben toegezegd om mee te doen? Dat kan ik echt van de Iedereen heeft er een tijdje bij. En dat zit meteen in. Ja, de laatste keer. Leuk, gewoon even blijven FC. En die kunnen reageren. Maar waar het weet voor ik.
Ben jij maandag in de buurt hier? Maandag niet. Mijn moeder jarig. Ook niet toch geen 3 keer per jaar jarig?
Ja, lekker aan rond. Heb je al een stukje gemaakt voor die krant? Wanneer wordt het dan gedrukt? Ja. Dat kan deze maand al dat die... Maar we moeten wel Rob, maar hij is ook erop. Handtekening van Marten. Ja, ik maak het wel even kiezen. Waar je niet meer uit. Nou, hij weet niet wat het past. Nou, misschien wat uittrekking wel een keer uit. Gewoon een handtekening van Marten. Ja, ik vind het wel heel erg leuk. Dus die ga je er wel aan trekken. Misschien nog een beetje. Als je nou nog fluistert, dan nog die man aan. Ja, dat mag. Nou, ik heb niet gelijk een makkelijk en makkelijk. Ik vind het wel leuk. Het is wel de beste scheidsrechter die we hebben. Ja, dat vind ik ook. Mooi is het altijd wel een beetje. Oh, hoeveel lang? Ja, lukt het op. Volgende bal af.